Dit is Konstantinos Karetsas. Hij is er terug bij na heel wat blessureleed. Hij was een van die jongens die wel wat trappen te verwerken kreeg. Da Costa. Goeie bal deed en de kopbal mist ze. Maar Karetsas neemt over. Karetsas, is dat een penaltyfout? Nee. Toch goal. Toch binnen. Na heel wat geharrewar. Ja, Marion Genk. Hij heeft er een prima eerste 10 minuten op zitten, hoor. Voetballen frank en vrij. Karetsas had ook iets moois in gedachten. Karetsas de 16 in. Hoop Schuurmans. En dan is het opletten voor Deinze. Karetsas nog steeds. Kappen. En dan de haakfout, wou ik zeggen, van Schuurmans. Maar ging ook net iets te makkelijk tegen de grond. Oordeelt Jordi Vermeijeren. Karetsas. Met die kwieke snelle voetjes van een prima bal. Dit heerlijke pas. En dan geen goal. Wat een opening van Karetsas. Ongelofelijke bal. Dit was een ideale gelegenheid om dat wel te doen. Ondertussen Karetsas. En die brosseert hem richting verste paal. Op de nieuwe voorsprong. Goeie tik hier. Goeie driehoek. Daarop staat Karetsas. Dit is een penalty. Ja, Karetsas. Met 16-jarig toptalent. Met zijn tweede penalty van de avond. Gaat deze er wel in. Jawel. Konstantinos Karetsas. Broske. Karetsas. Dat is een goede paas opnieuw. Hier zijn ze opnieuw, Genk. Hier is de goal voor Benyangma. De kat nog in de afwerking. Geweldig doelpunt. Geweldig doelpunt van Victory Benyangma. Bangura. Dan kan Karetsas weer oprukken. Bal aan de voet. Goed meegeven. Dit met Sternbergen. Die jas dan net niet het stadion uit. Karetsas door de beentjes bij Amenara. Schitterend gedaan. En dan is John in de ruimte gedoken. Kelvin John terug. Karetsas, stiftertje, leeballetje. Dit is Karetsas, ja, was hem echt aan het uitnodigen aan Menara. Om hem door de benen te tikken. Je hebt een paar weken in de Spaanse zon doorgebracht, maar het was er niet aan te zien. Je had geen moeite met de kou, want je was precies in je tuin aan het voetballen vandaag. Gisteren hadden we onze eerste training. Toen moest ik wel even aanpassen, hoor. Maar ja, na één dag ben je dat wel gewoon. Een paar handschoenen, musken, dat is in orde. Dankjewel.